Ako may. Lex. Abang parat si Kanji slap man. Owens, ako may zupat. Ako may. May bro, waar, wie kom, wie? Die man parat na sila kasi ni Sine. Owens, was maat, sama na zupat. May bro, hindi kita sa ima ba't nasi slap parati? Ito weapon. Ito weapon. Era no isto bro. Zij die katesteer ni boss. Kat zijn niet luisteren, hoor wat die man zeggen. Kom ons, ga nou hoor. Kijk, ze hebben mij of wat? Hey, relax. Ze zeggen van mij, nee. Die man kijkt met diep in de oren en zeggen, ik wil iemand. Ik ken die man bij jaren, aya. Die man is paraat zo om te slapen. Maar die man zegt, ik wil iemand, aya. Weet je wie die iemand is? Want ik weet wie die iemand is. Ik ken niet, mijn broer, ik ken die iemand. Hoe moet ik weet? Ik zie aan of je die man droom zeker want iemand wat om jaar. Mijn nigga, luister wat zegt die man? Jalla twister mijn broer, maar dit lukt op pad. Luister je leven mij niet? Ja, waarom zeg je man? Oh, nee, ik zie je eruit brengen zo met dalen, nee. Dit is wat brengt snel, want... Al wat ik weet is, ik kan horen als op pad. Waarom, dus waar ben je mee door? Oké, klaar praat nee. Nou luister wat ik zei nee. Ik zei maar over jou, ik ken die man al jaren al. Die man droom en die man praat zo om te slapen. Hij is een volle fake zei. Jongens, kom eens. Relax, gewoon waar. Ja, maar ze verstaan je. 3, 2, 1. Oh, die man gemeen, nag-ikot iemand aan. Like, kaya waar iemand aan. Ja, Owens. Daw ik is blind. Ik kan niet zien nie. Hij zoekt om eens mijn hearing is een point bro. Mijn hearing is saap, is skerp. Ja, ik heb die man gehoord. Alang kal aankom, ik heb die man gehoord a mile away. Ik heb geen waar begint die man is blind, ouwe. Ik heb eigenlijk eigen wit, maar ik heb ook wel griep nie. Zo maar net zo. Jullie moeten eigenlijk wel met die man wat luisteren wat. Ik moet met die man wat luisteren met me, bro. Yo. Zijn wel om dood te hier bro. Maar bro, toen zag ik wel, hij kan stop. Van zijn gebouw zo stop zijn. Goeie te ja. Ja, weet je waarom is ik die buiten mij Soms laat hem weer gezocht, maar dat ik ook maar zo weet je wat dat lekker slaat naar mijn dien? Wat zei je? Oh cool, daar Oh cool, ang saan nung kas nou salat ya. Iso? Nou waar is het niet? My bro, get you bang man. Skong sa ba jou eerste en dan skong sa ba my. Nee maar, hoe gaat ik voor mij zien dat ik in zo'n gelaas? Ja, dat die manetjie. Iso gelas ay skong sa ba jou eerste en dan van my. Easy is that. Nou waar is die gelaas? Get you bang. Oh, skong mo kusot. Ik wil shit man, ja die shit met die stoel langs en My bro, sit sy op die stoel. Jy gaat op die stoel sit. Wanneer ik maar laag, plat op die aarde. Nou waar is die stoel uit? My bro, ek Oh, weet waar jou, is die bro. stoel? Au, Sit. En as kom sy die koela vir jou eers en dan vir my. Ja, wat? kijk hier. Maak klaar jong. Die maken nou weer honger man. Ja, die honger. My bro, wat hou jy man op 'n tyd speel? Nee man. Ek hou van peanut butter met 'n mac and cheese. En sy? Waar is die tijd uit? My bro, ek het jou bou. Nee man, wat van bouw? My bro, maak Ze maken me bang nou, nee? Ek gaat nou peanut butter hoe jy uit. Oh, Wat gaan we nou man? Next thing you know, dan wil je graag met een slat in mijn Wat is dat? Wat is dat? Wat is dat?